Boeren en vissers protesteren tegen kabinetsbeleid. En er moet nu gewoon echt wat gebeuren, want het water stroomt bijna over de lippen heen in financieel opzicht. En verder in deze Zeeland nu. Verwoeste huizen definitief gesloopt. En bewegen beter voor cliënt en voor financiën. Goedenavond. Opnieuw protesten tegen het stikstofbeleid. De Westerschelde-ferry in Vlissingen lag er enkele uren uit door een blokkade van vissers. Ze wilden de stikstofprotesten van boeren steunen, maar voerden vooral ook actie voor hun eigen beroepsgroep. Vissers zitten al decennia lang, of in ieder geval al maandenlang, met verschrikkelijk hoge brandstofprijzen. En er moet nu gewoon echt wat gebeuren, want het water stroomt bijna over de lippen heen in financieel opzicht. Deze mensen zijn vanmorgen of vannacht om 12 uur uitgevaren om hun brood te verdienen hier op het water. En het wordt aan alle kanten wordt het verschrikkelijk moeilijk en lastig gemaakt. En daarom blokkeerden de vissers vanochtend korte tijd de buitenhaven in Vlissingen, waardoor de Westerschelde-ferry de ferries tijdelijk uit de vaart moest nemen. We willen eigenlijk zo weinig mogelijk mensen raken daarin, maar we willen het wel een goed statement maken. En we hebben gedacht, of de vissers hebben gedacht om dit op deze manier te doen. En om nu gelijk grote containerreuzen tegen te gaan houden, dat zou misschien voor de toekomst misschien nog een mogelijkheid wezen. Maar dat speelt nu niet, want dat geeft zoveel impact, zowel voor Nederland als België. En dan raak je zoveel bedrijven in economisch opzicht. Dus dat willen we nog even achterwege laten. En ook Zeeuwse boeren gingen vandaag weer de straat op. En dat ging er in tegenstelling tot de rest van het land vredig aan toe. In Hulst verloopt het protest rustig. Boeren rijden over de rotonde, ze toeteren wat, maar het verkeer kan er gewoon mondjesmaat langs. En dat is ook het doel van dit protest. Het moet vooral veilig verlopen. Wij vinden het belangrijk om het netjes te doen en vriendelijk. Heel veel mensen staan achter ons en we willen de burgerij achter ons houden. Dat is het voornaamste, dat we het samen doen. 12 trekkers reden vanochtend uit protest tegen het stikstofbeleid rondjes over een rotonde bij de Absdaalseweg. Het is eigenlijk heel simpel. Boeren weten niet meer welke kant ze op moeten. Dus zeg maar welke richting we op moeten. Den Haag weet het niet, wij weten het niet. Dus wat moeten wij in de toekomst gaan doen? Dat is de grote vraag. En daarom rijden jullie alleen maar rondjes? Daarom rijden wij alleen maar rondjes, 2 uur lang, van 9 tot 11. Met wat voor emoties zit u dan vandaag op die trekker? Met gemengde gevoelens. Enerzijds is het prachtig om met dit weer samen met collega's te strijden voor ons doel. Anderzijds is het jammer dat het nodig is. Zeeuwse boeren voerden niet alleen actie in onze provincie, ze trokken ook naar Breda om daar het distributiecentrum van de Jumbo te blokkeren. 5 verwoeste huizen aan de Kallandweg in Zierikzee zijn niet meer te redden en worden gesloopt. Dat heeft woningbouwvereniging Zeeuwland vanmiddag bekendgemaakt. Tijdens de windhoos vorige week waaide het complete dak van een rijtje woningen in de straat. Het herstellen van de woningen brengt volgens Zeeuwland te hoge kosten met zich mee en daarom worden ze helemaal gesloopt en komen er nieuwe huizen die over 2 jaar klaar moeten zijn. Getroffen bewoners krijgen tijdelijke woonruimte en mogen daarna kiezen of ze terug willen keren in de nieuwe woningen aan de Kallandweg of dat ze toch naar een andere plek willen. En ook krijgen de getroffen bewoners van de Kallandweg een verhuiskostenregeling. Kijken naar wat je nog wel kan of wat je zelf nog kunt verbeteren. Dat is het idee achter positieve gezondheid. Een van de belangrijkste speerpunten in de Zeeuwse zorg voor de komende jaren. Fitter blijven is goed voor de cliënten zelf, maar bespaart ook tijd en kosten in de zorg. Het wordt al toegepast bij de thuiszorgorganisatie Iris Zorg in Goes, waar ze gebruik maken van een Deense beweegmethode. Begin maar. Probeer hem 10 keer te doen. Irmgard Sandé uit Goes wordt aan het werk gezet. Eens per week oefent ze onder begeleiding thuis. Nog 2 keer. Ze heeft enkele jaren terug een beroerte gehad en sindsdien zit ze veel. De oefeningen vergen veel van haar, maar ze zegt er baat bij te hebben. Nog 1 keer. Gaat ze nog? Goed zo, keurig. Oh, fantastisch, beantwoordt gauw. Dan moet hij de mens hebben. Van jongs af aan eigenlijk. Zij lig en komen zitten. Sla je voeten eens over de rand. Juist. Thuiszorgorganisatie Iris Zorg uit Goes oefent met de mensen thuis.
Voor sommige mensen is naar een gemeenschappelijke ruimte komen bijvoorbeeld lastig, terwijl bewegen zo belangrijk is. Zo levert het kostbare tijd op. Wanneer de mensen nu meer spierkracht krijgen, meer dingen zelfstandig kunnen, bijvoorbeeld zelfstandig uit bed, naar de deur komen, dat scheelt heel veel tijd voor onze zorgverleners. Kunnen misschien ook zelf de steunkousen aan gaan doen of beter hun kleding, zichzelf wassen. Dat is tijdwinst op de lange termijn. En 4. En 5. Maar het gaat niet alleen om tijdwinst. Mensen leven er letterlijk van op. Ga maar zitten. Keurig. Dat geeft energie voor de mensen, spierkracht, ze kunnen zelfstandig dingen doen. Nou, dat is alleen maar fijn. Dus mensen krijgen hun eigen waarde weer terug. Ja, iedereen raad ik het aan. Iedereen. En ook andere zorginstellingen zoals Emergis en de Zeeuwse Zorgcoalitie, dat is een samenwerkingsverband van meerdere Zeeuwse zorgorganisaties, die gaan allemaal met deze Deense beweegmethode aan de slag. Optimaal profiteren van regenwater dat op de Zeeuwse akkers valt. Erg belangrijk voor boeren, gezien de verzilting van de bodem en ook de droge periodes die steeds vaker voorkomen. Stichting Waterhouderij Walcheren heeft een manier gevonden om zoetwater langer vast te houden. Op strategische punten zijn stuwen aangebracht in sloten. Die zorgen ervoor dat het water langer kan worden vastgehouden. Zo is er zoetwater voorhanden op momenten dat de boeren het hardst nodig hebben. Met stuwen als deze kunnen we op het moment dat er meer water beschikbaar is, voorkomen dat het zoete water het gebied uitstroomt. Het systeem bestaat behalve uit stuwen ook uit drainagebuizen onder de akkers. Die kunnen overtollig water afvoeren naar de sloot, maar het bij droogte ook juist vasthouden. Op die manier kunnen de gewassen bijna altijd water uit de bodem halen. Dit wordt ook wel waterpeilgestuurde drainage genoemd. We kunnen het water in de grond langer vasthouden en dat is bij het planten, bij het ontkiemen, bij het doorgroeien van gewassen best wel interessant om te zien. Om die verschillen te zien tussen percelen die wel of niet peilgestuurd zijn. Dus wij geloven met elkaar dat dit een goed systeem is. De stuwen werken eigenlijk als een soort sluis. Je kunt zelf het waterpeil regelen. In speciale putten naast de sloot kan de boer checken hoe hoog het water staat. Als het water in het perceel stijgt, kunnen we nu door deze constructie net wat je wil het water af laten voeren naar de sloot of vasthouden in het perceel. Maar je kunt dus het waterniveau dan onafhankelijk van het oppervlaktewaterpeil regelen. En dat is ideaal voor de boeren. Zo kan het water worden afgevoerd als ze in het voorjaar met zware machines het land op moeten en kan het worden vastgehouden tijdens het groeiseizoen. Boeren kunnen de stuwen zelf handmatig bedienen, maar in de meeste gevallen zal het waterschap dit doen, want die bepalen in heel Zeeland het waterpeil. Het waterschap gaat over peilbeheer. Zeker in de grote watergangen, daar hebben wij natuurlijk toch uiteindelijk moeten wij zorgen dat alles goed loopt. Maar in het onderling overleg zorgen wij gewoon dat het optimaal functioneert. Vooralsnog kunnen alleen de boeren die dit systeem hebben geïnstalleerd gebruik maken van het vastgehouden zoete water. Maar de aangesloten boeren willen het water voor iedereen beschikbaar maken. Waar we in de toekomst willen naar kijken is of we als collectief opslagen kunnen realiseren op gunstig gelegen percelen. En dan kijken hoe we die verdeling onderling kunnen maken. Momenteel zijn er 8 boeren die samen de Stichting Waterhouderij Walcheren vormen. Maar het waterschap hoopt dat er meer boeren overstappen op het systeem. Ze kunnen in ieder geval op de steun van het waterschap rekenen. In heel de provincie willen wij natuurlijk graag de mogelijkheid bieden dat ondernemers, grondgebruikers actief aan de slag gaan om te zorgen dat zij op perceelsniveau ook gaan kunnen kijken of dat er mogelijkheden zijn om zoet water vast te houden en om daar op een goede manier mee om te gaan. Er was wat bewolking her en der, maar over het algemeen werd het toch nog een zonnige dag in Zeeland. Met een gemiddelde temperatuur van 21 graden. Morgen opnieuw flinke zonnige periodes met soms toch een bewolkt moment. Maar daarna wordt het toch weer wat wisselvalliger. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.